Skjenne wienenergie komt bij Jerbeem aanzien van een oud stwat. Op dit plak worden op dit stuit 2 wienmoenen gebouwd. Maar dat is inwoners van het dorp min naar het zin. Deze fundering staat in het stad. Dat stad dat roemt hier onta en daar is in omgeroepen. Dat we van tevoren al op tekening te zien dat het problemen opleveren kon. Alle troep kan gewoon vrij en blij oorlog en nergens heen rennen. Nou, dat vind ik heel kwalijk. Maar hier gebeurt van alles en er wordt niks meer in. En dat stekt dus een beetje. Maar daar is allemaal op gebouwd worden. Ja, er is een vergunning voor oude jongens. Die versmarge groen die loopt er al jaren. Dat is al netjes uitdekt. Dat is al netjes gebeurd. Maar ja, daar wordt nou dus in omhoud. Ja, ik dacht 1 of 2 molens. Worden gebouwd in die smarge groen. Dat is al vergund. En degene die het bouwt, die moet de versmarge groen die er ontroffen wordt, moet die uitvoeren. Bulten met versmarge groen liggen nou nog aan de kant van het wetter. En vergunningen en afspraken stellen de omwoners net gereest. Er wordt een stukje plastic doorheen gegooid en Allah. Het is weer gedoemd lezen te blauwen en we zien wel eens wanneer we dat oprommen. Maar verplaatsen is volgens mij een hele foute boel, want verplaats je dus de versmarging. Ek binnen er zwargen oer het wetter. Dat streamt vanuit de oud stwadbult het oppervlaktewetter in. Ik heb dus van mensen gehoord dat het skom erop stier. We hebben 2 keer de FUMO er west om dat wetter te controleren wat betreft de uitvoer van smarge wetter. En het heeft 2 keer net ontroffen. Het heeft mij ons omjouwing te maken en het heeft mij de wereld in het algemeen te maken, vind ik. Dat ze zo slordig met deze versmargingen omgaan. De gemeente had daar zijn dat het wetter op een nij onderzocht wordt. In kwarten zal ik een informatiegeerkomst houden worden in Jerbeem.